equipo de jugador, ¿no? Pero por mí me queremos la presidente de FFK, señor Gilbert Martina, y la palabra, Gibi. Bom dia, na turma de imprensa, bom mini. Welkom na nossa conferência de imprensa. Caminho nosso diretor técnico, senhor advocaat Lobai, anunciando dona. Ik ga het scherm delen voor wat betreft de selectie. En dan ga ik het woord aan jou geven, Dick, zodat je de selectie kan presenteren. Oké. Kan ik beginnen? Je kan nu beginnen. Ja. Oké. Nou, de goalkeepers, dat staat ook bij jullie. Dat is Bodak, Doornbloes en Room. Dat zijn de 3 goalkeepers. Volgende, Dick. Nou, de verdediging. Dan begin ik met Van Eijma, Floranus, Kari, Renet, Fonviel, Sambo, Obispo en Bazouma. Volgende. Dan ga ik door naar de middenvelders. Marta, Juninho Bacuna, Leandro Bacuna, Felita, Romratu, Comenencia en Chong. En dan de aanvallers. Dat staat eronder zeker. Ja. De aanvallers is Antonisse, Goré, Guas, Margarita, Moslin, Locadia, Castanier en Hansen. Dat zijn de 26 spelers. En dan hebben we nog een reservelijst, maar die bewaar ik voor mezelf. Oké, dan zal ik het scherm draaien, Dick, en dan geef ik het woord aan de zaal als er vragen zijn. Als het goed is, kan je de zaal zo meteen zien. Als je hoeveel mensen er staan. Het wordt druk. Esatto, importante, importante non sai di iscriversi. Ok. Mita abrir ahora aqui para nos perguntas, né? Me quero pedir você para dia mais para assim pergunta não conciso, cortico, anto para nós lopor hanha contesta também. Por favor, dirigir me quero que na dek na holandês também na dek. Quem me perdona palavra? Ja? Karl Reuter. Dick, hoe gaat het? Alles in orde? Wordt iemand? Alles in orde, ja. Ja, jullie. Dick, Ik hoor je goed. geen nieuwe namen, alleen Obispo bijvoorbeeld komen terug. Valt u weg, hè? Met de spelers, wat kunnen we verwachten? Welke stijl zullen we verwachten in de WK over een paar weken?
Nou, we hebben gelukkig nog 2 vriendschappelijke wedstrijden. We hebben een groot aantal trainingen waarin we kunnen kijken hoe we het beste tegen die landen kunnen spelen. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Dat we op een hele positieve manier overkomen met een goed resultaat. U zei daarnet dat u een reservelijst nog hebt. Was het moeilijk om die 26 spelers, die lijst met 26 spelers te kunnen maken? Nee, het was niet moeilijk, omdat deze jongens bijna al 2 jaar of een jaar erbij zijn. Dus de lijst was dit keer niet moeilijk. Toen we begonnen wel, maar nu niet meer. Más pregunta, Kaleri? Vragen? No? Ja? Dick, welkom terug, ook namens de Nederlandse pers, namens ESPN op het eiland. Vraag ook namens ESPN. Hoeveel contact heb je inmiddels al gehad met de spelers? Bijna niet. Eigenlijk alleen maar contact gehad 1 of 2 keer met aanvoerder. Voor de rest heb ik geen contact gehad met de spelers. En als je nou terugkijkt de afgelopen 2 jaar, en ook een beetje vooruit rijdt richting het WK. Ik kan me voorstellen dat je stiekem aan het fantaseren bent. Heb je ooit al wel eens horen zeggen dat je hoopt tegen Italië te spelen? Nou, dat is niet eens meer nodig. Maar hoe zie je het voor je, die WK-periode? Waar hoop je op? Waar kijk je naar uit? Nou, het belangrijkste is dat we met het eiland een enorme exposure hebben gekregen door ons te kwalificeren. Dat is geweldig en we gaan er niet heen als favoriet. Ik denk dat dat voor iedereen duidelijk is. Maar we gaan ons huis wel zo duur mogelijk verkopen. En ik heb al meer gezegd, we hebben een groep spelers wat heel vervelend is om tegen te spelen. En we spelen met een enorme toewijding, scherpte. Dus voor iedere tegenstander kunnen we het heel moeilijk maken. En dat hebben we ook op de Gold Cup laten zien. En is er iets wat je tegen mensen op het eiland zou willen zeggen, die misschien toch dachten, oh nee, maar misschien gaat hij nog wel een keer weg. Hoe fanatiek ben je, hoe gemotiveerd ben je om Curaçao te laten stralen op het WK? Of ik fanatiek ben? Vertel ons mensen op het eiland even. Dat zou je aan de spelers moeten vragen. Ik hoor het haast niet. Er zit een delay. Sorry. Sorry Dick, mijn vraag was eigenlijk of dat je kan omschrijven voor de mensen op het eiland en ook voor de fans in Nederland hoeveel zin je in het WK hebt. Ja, dit is het mooiste wat je als trainer kan overkomen. Zo'n toernooi spelen. En dat geldt niet alleen voor de trainerstaf en voor de hele staf. Maar eigenlijk voor iedereen die erbij betrokken is geweest. Er zijn ook de mensen op het eiland die ons vanaf het begin gesteund hebben. Het bestuur. En dan vooral ook nog Gilbert. Die eigenlijk 2 jaar bezig is geweest om de boel bij elkaar te houden. Daar ben ik echt trots op dat hij dat ook heeft gedaan. En ja, we moeten nu met z'n allen verder. En 1 blik hebben, zorgen dat we een goed WK spelen. Mooi, dank u wel. Oscar. Dick Advocaat, fijn dat u weer terug bent. U zegt, het belangrijkste is dat we een goed WK gaan spelen. Maar het is de afgelopen weken over andere dingen gegaan. Hè? Over de positie van Rutte, over uw positie. Hoe krijg je nou weer al die spelers terug in de focus die we de afgelopen jaren hebben gehad? Is dat moeilijk? Nee, dat is niet moeilijk. Althans, dat denk ik niet. Want als je naar zo'n toernooi gaat, dan is iedereen gefocust. En als je niet gefocust bent, dan speel je niet. Ja. Maar als de hele team zegt... Dus spelers bepalen zelf of ze spelen of niet. Maar zo'n discussie over de bondscoach, raakt dat het team? Nou, ik denk dat daar genoeg over gezegd en geschreven is. Ik denk dat we nu met z'n allen maar eens naar de goede richting moeten kijken naar het toernooi. En hoe we daar, en dat begint aanstaande maandag al. Dus er is genoeg gezegd en geschreven erover. We moeten verder. En ik denk dat iedereen zin heeft om te laten zien wat we kunnen.
komt niet eens nog een algemene praatsessie tussen u en de spelers. Het gaat gewoon weer met het gezicht naar de wedstrijd. De praatsessie laat ik aan de journalist over. Wij moeten voetballen. Volgende vraag. Die mas pergunta, Shonan? Sim? Er is niet genoeg gezegd en geschreven. Nederland schrijft nog steeds over uw terugkomst en die hele probleem van Rutte. Vertrek van Kees Jansma, hoe heb jij het al? Maar ik bedoel, jullie gingen al goed, we waren samen met jullie overal en nu vertrekt Kees Jansma. Wat is je mening hierover? Nou, mening, het is het besluit die die mensen zelf genomen hebben. Daar heb ik ze niet in geadviseerd. Dus ja, wat ik kan, ze zullen daar wel een mening over hebben, maar dat is niet aan mij om dat toe te lichten, vind ik. Ja, maar heeft het geen enige invloed op de spelers? Ik bedoel, hoe ga je dat aanpakken? Ik bedoel, het is media. De hele mediawereld van Nederland was hiermee bezig. Dus wat denk je dat... Ja, dat klopt, maar die hadden weinig te schrijven in die week. Wat zeg je? Dus ik denk dat het daarvoor komt dat het continu terugkomt. Ja, klopt. Maar het heeft geen zin om continu daarop terug te komen. Dit is besloten en we moeten met z'n allen verder, jullie ook. En we hebben één belang, dat is goed presteren en ook voor Curaçao. Ja, ik weet het, maar het is een WK dus. En die invloed van de Nederlandse pers blijft komen en dat weet je ook. En nu heb je ook een perschef gekozen die van een bepaalde media is. Op basis waarvan is die keuze gemaakt. Nou, we hebben een van de beste persmensen kunnen strikken die Nederland rijk is. Het is een hele grote naam van ESPN. En als je die mee kan nemen, nogmaals, we waren met z'n allen heel erg tevreden over Kees. Maar oké, Kees heeft een besluit genomen. En we zijn heel blij dat we Vincent binnen hebben kunnen halen in onze ploeg. Oké, bedankt. Mas pergunta. Ja, Dick, kan je even vertellen over je staf? Wie ga je meenemen als staf? Sorry? Je staf voor het WK. Assistent? De stap? Ja. Nou, we hebben in ieder geval één extra trainer erbij gehaald, dat is Giovanni. Die was er al bij toen we begonnen. En voor de rest is het eigenlijk weinig veranderd. We hebben een paar vervangers omdat Kees Jansma niet meeging. Daar hebben we een vervanger voor. Voor de rest is Cor Pot is erbij. Als trainer. Dus ja, onze staf is in principe hetzelfde. Op een paar uitzonderingen na die niet mee konden. Zoals Caspar van Eyck. 30 mei is er een wedstrijd tegen Schotland. Hoe bereid je hiervoor? Nou, er zijn nog een aantal spelers die nog moeten voetballen bij een club. En ja, aanstaande maandag komt iedereen tezamen in Noordwijk. En dan gaat het beginnen. Nou, voor ons begint het al wat eerder, omdat je met alles bezig bent om het te organiseren. Maar ja, dat zijn ook voor spelers geweldige dingen, geweldige momenten. Oké. Zie? Dick, je hebt de wedstrijd tegen China gezien en tegen Australië. Wat zou je doen om deze prestaties te kunnen verbeteren, denk ik? Waar denk je dat er verandering moet komen? Nou, het is eigenlijk hetzelfde team. Maar wat is jouw mening hierover, die twee wedstrijden? Ja, nou, ik weet niet of ik het goed gehoord heb, maar ik heb beide wedstrijden gezien. Beide wedstrijden verloren. Ik vond dat er vrij hoog, dan moet ik maar uitkijken wat ik zeg, vrij hoog gestoord werd. Maar ik vond wel dat ze aardig speelden. Maar ik denk dat we tegen landen waar we tegen wij moeten spelen, niet zo hoog kunnen spelen, want dan word je weggespeeld. Dus we zullen echt heel compact als een echt team moeten spelen en de goede momenten aanvallend moeten benutten. En dat gaan we ook doen. Hebben we kansen om de groepsronde te halen?
Heb je die vraag begrepen, Greg? Ik heb de laatste vraag niet gehoord. Nee, laat maar. Laatste vraag was, Dick, of we kansen hebben om de groepsronde door te staan. Dus of we kansen hebben om naar de tweede ronde te gaan. Dat was de vraag van Lilo. Nou, je moet wel vooral het gevoel hebben dat je ook kans hebt dat je door kan gaan. En dan maakt het niet uit tegen wie je scoort, maar je moet wel punten halen. Dat is bekend. Al is het wel een hele sterke pool, laat dat duidelijk zijn. Maar dat neemt niet weg dat je tegen... We hebben ook op de Gold Cup tegen Canada gespeeld. Dat kan allemaal gebeuren. Ja, wij hebben er eigenlijk best wel een goed gevoel over. Ondanks dat het heel moeilijk is tegen 3 fantastisch. Maar oké, wat ik zei, wij hebben ook een hele vervelende ploeg om tegen te spelen. Je hebt een keertje gezegd, we gaan punten stelen. Dat zei ik. Wat zeg je? Je zei, op de WK gaan we puntjes stelen. Wat bedoel je? Wij gaan puntjes pikken. Bom, ok. Então quero perguntar anche nossa se sei não estava na Dick. Dick, bedankt, dank je. Oké. Werk aan de winkel. We hopen jullie gauw weer te zien. Er is veel werk aan de winkel. Jazeker. Oké. Joei. Dat was al. Maar dat is het leuke toch? Ja. Oké. Essa aí não estava perguntando anche nós estava dating Dick. Então quero que aqui rato nós lo que sigue com a prensa local nós que conversar rato com a prensa local depois de conferência de prensa aqui nós lo que conversar com a prensa local pero lagami wak ako ting mas pergunta que você ansica. Eigenlijk para o presidente senhor Aquino, essa aqui é uma pergunta para o anulado, não contra o training na Northway. Essa aqui está uma bripa público para a educação, porque mira a serviço de training na Northway, se é possível. Dick, de vraag is of de training in Noordwijk open is voor publiek. Dus de lokale Antillianen die wonen in Nederland om de training te bezichtigen. Ja, ik heb het programma gezien. Nu staat alles open. Maar dat wil ik nog even bekijken. Het meeste zal open blijven omdat dat al gecommuniceerd is. Maar er zullen ook misschien wel een paar trainingen besloten zijn. Oké. Maar we hebben niet zoveel te verbergen. Ja. Bom? Oké. Dick, dankjewel. Fijne middag verder. Ja. Dan ga je beschermen. Oké, dankjewel. Tot ziens. Bom. Ja. Oké. Shonan danki. Meneer Mapidi Awore. Wij gaan even verder met de lokale pers, die wij dus gewoon eventjes te woord willen staan. En dat is geen persconferentie, dat is dus gewoon in ieder geval.